Ja, alweer een liedse vraag. En het zou je het starig gewoon kouder worden. En het wordt ik starig gewoon kouder. We gaan richting sneeuw in het weekend, richting lichte frost. Maar laat ik het maar op mijn richtje zetten. Joen en vannacht meestentijds bewolkt. Ik denk dat wij het wel droog houden. Temperaturen 1 of 2 graden. De wind uit het oosten mij en die is krachtig, 4 in het kustgebied. En op het verste loon, hoe verder het loon in, een matige wind. Maar daardoor viel het wel flink koud aan. En dan zetten we terug naar morgen. Morgen wordt het een echt koude dag. Zeker ik voor het gevoel. Het wordt een dag met zinnen en een dag met staan gewoon meer en meer bewolking. Maar het lijkt bij u droog te blijven. Die droege oostenwind zit ervoor voor de komst van het Delftstadgebied. En de temperaturen moeten om het bij de 4 graden heen. Maar ik zei het al, het viel volle koude aan. Toch een krachtig onthudde wind uit het oosten waait. In de jontijd, in de nacht, staat er gewoon de oergang naar eens even sneeuw of rein. En dan op naar Vrijt, het fruitjoch. Vrijt wordt al een winterse dag. Maar sneeuw, witte sneeuw en udai 1 of 2 graden boven nul. In de nacht al wat lichte frost. Sneeuw uit een trog wat sneeuw. En udai een temperatuur om het bij de 0 of +1. In de nacht min 3. En snijn, ik eens even een beetje sneeuw, maar udai 0 en in de nacht min 3. En dan is het wat winter. Maar of dat winter waar ik terugzet, maar de kriest, dat is nog afwachten. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.